En wat die had ook van de ster van Zuidfilm in de trap. Maar hoe is dat? Dat moet toch wel toch. Freddy! Freddy! Kun nog komen? We zitten precies op een gras tussen. Ben dat goed? Nee, als Schokker zit dan hier is de vraag. Freddy, volgens mij wordt dit verloren. Als men naar kort dan niet is. Ik